Ik vind solenoid engines heel erg vet. Ik heb er inmiddels een paar gemaakt. Ik heb een 1 cilinder gemaakt, een 4 cilinder, een 8 cilinder. En vandaag ga ik net even wat anders proberen. Namelijk, ik ga kijken of ik een solenoid wankelmotor kan maken. Ik ga de solenoid wankelmotor bijna helemaal frezen uit deze solide plaat aluminium. Maar voordat we dat doen, ga ik eerst even het principe van een wankelmotor uitleggen. Waarbij bij een gewone verbrandingsmotor de verbranding in een cilinder gebeurt. Waarbij de cilinder na de verbranding naar beneden wordt geslagen, de krukas in beweging brengt en die het hele zootje aandrijft. Gaat dat bij een wankelmotor net even anders. In een wankelmotor heb je een rotor zitten. En deze rotor die doet eigenlijk hetzelfde als een gewone verbrandingsmotor. Zo heb je gewoon het inlaten van de brandstof, vervolgens de compressie. Eén slag verder heb je weer de verbranding. En vervolgens wordt alle verbrande gassen weer afgevoerd om de hele cyclus nog een keertje te gaan doen. Bij de solenoid wankel die ik ga maken, gaan we het nog weer even anders doen. Want hier gaan we natuurlijk de verbranding vervangen voor de elektromagneten. En op die manier hoop ik even goed die draaiing te kunnen creëren. Dat is de eerste setup klaar en ik kan hem nu los gaan halen, maar voordat ik dat doe is het belangrijk dat ik eerst weet of mijn lagers gaan passen. Want als ze nog niet passen, zitten ze nu nog precies goed ingeklemd en kan ik eventueel nog een klein beetje eraf halen. Als het goud eraf is, gaat het me natuurlijk nooit lukken om het zo exact in het midden te krijgen dat goed zit. Ik kan het wel benaderen, maar niet exact. Dus, even passen. Iets te vanaf nog denk ik, want ik krijg ze nu net niet in, kan het wel gaan verwarmen. Maar als dat nou net niet werkt, dan ben ik klaar. Dus ik ga er nog een heel klein beetje vanaf halen. Plan is iets veranderd, ik heb toch nog even gekeken en ik denk dat het goed moet gaan komen. Dus deze kan er nu uit en dan kunnen we door. Dat is één kant, maar de volgende stap is nu om deze achterkant ook te gaan vlakken. En dat vlakken zelf is niet zo spannend, dan kan die overal zitten eigenlijk. Maar ik wil hem ook nog zo'n mooi groefje geven aan de achterkant. Waarom? Niemand mag dat zien. Ja, gewoon omdat het kan. Ik wil oefenen met frezen. Dus, om dat groefje te geven moet ik weten waar die precies op het bed ligt. En daar heb ik het volgende voor bedacht. Ik heb deze klem geprint eigenlijk, die op mijn machineklem kan. En op die manier kan ik hem zo precies uitlijnen. En weet ik dus op de computer precies waar deze zit. En kan die dus op de goede plek gaan frezen. Laten we dat gaan proberen. Het frezen van de trommel is redelijk vergelijkbaar met het frezen van de rotor. Ik begin hier met een solide blok van 30 mm dik aluminium en in dit geval heb ik het vastgezet met wat schildersteep en secondenlijm. Op die manier zit het muurvast. Als eerste gebruik ik een 3 mm frees om de details in dit oppervlak te frezen. En zelf was ik erg verbaasd over het tempo waarmee je dat kan doen met zo'n klein freesje. Als je gewoon in de voorgeschreven snelheid van de fabrikant houdt, dan gaat het heel erg lang goed. Met de iets grotere frees en 6 mm eensnijder hoef ik vervolgens alleen nog maar het materiaal weg te halen wat niet op een wankelmotor lijkt.
Voordat we doorgaan, deze video is gesponsord door Make Magazine. En Make Magazine is een heel cool tijdschrift over dingen maken. Dus als jij het nou leuk vindt om dingen te maken of daar eventueel filmpjes over te kijken, wat ik wel zou verwachten aangezien je hier bent, dan denk ik dat je dit ook leuk vindt. Want hier staan allemaal leuke artikelen in. Zoals bijvoorbeeld deze gave klok met Nixie-buizen. Een hele review over de Snapmaker, 3D-printen en frees. Een contactloze zeepdispenser. En nog veel meer artikelen. En van Make Magazine mag ik 40% korting geven op zowel het digitale tijdschrift of op de geprinte versie, wat jouw voorkeur heeft. Zelf vind ik het lekker om gewoon een papieren versie te hebben, want ja, we kijken al zoveel digitaal. Maar als je liever digitaal wil, kan ook. Klik even de link in de beschrijving met de codes die erbij horen. Daarmee krijg je dus die korting. Door met de beeld. Ik had bedacht om deze hier in die klem te klemmen met die mooie tool die ik geprint had, maar dat ging niet passen. Ik had niet genoeg hoogte door die fixture plate en de klem die ook nog op mijn plaats zit. Dus dat, op een gegeven moment houdt het op natuurlijk. Ik heb de frees al een klein beetje omhoog geplaatst. Kon ik nog een centimeter winnen. Dat was niet genoeg, dus ik moest een beetje creatief worden. En dit is wat ik bedacht heb. De plastic geprinte houder eigenlijk heb ik op het bed geklemd. Met twee kikkerplaten zet ik dat weer vast. Twee lijmklemmen. Het lijkt goed vast te zitten. Laten we gaan proberen. Ja, het is gelukt. Het was wel echt op het randje van wat kan. De frees die, die moest ik precies zo tweaken dat de machine niet te hoog wilde. En dat die evengoed wel diep genoeg kwam, maar ik ben tevreden. Even afpramen nog en dan kunnen we dit en dat in elkaar gaan zetten. Weet je nog dat ik over die lagen zei, over die lage huizen, dat ga ik aanpassen en dat toen besloot niet te doen. Ik heb nog even gekeken en ik denk dat het goed moet gaan komen. Dus deze kan er nu uit. Ja, dat was dom, want deze passen nu niet. Dus ik heb de eerste lagen gesloopt, dus ik kan sowieso vandaag dit niet afmaken. Maar dat is op zich niet erg. Maar ik moet dit nu wel passend gaan maken natuurlijk. Dus dat moet ik nog even gaan uitzoeken. Waar ik wel gewoon mee verder kan, zijn deze natuurlijk. Hier moeten nog een paar gaten in. Dan moet ik een pompplaatje frezen die ertussen gaat komen. Tussen deze twee in. Zodat ik dit in ieder geval helemaal af kan maken. En als ik dan de nieuwe lagers heb en die kamer iets uitgefreesd of uitgedraaid, dan kan ik dat er ook in gaan zetten. Ga gewoon door. Jawel, de nieuwe lagers zijn binnen, dus ik kan de rotors afmaken. En ik heb hiervoor zelfs de pers uitgenodigd. Kijk, daar is die al. Maar ik heb deze kamers voor die lagers nog eens even goed opgemeten. En ik kom hier gewoon 2/10 tekort in de diameter. Kan ik een mooie pers hebben, maar 2/10 is best wel een hoop om weg te persen. Dus ik ga ze toch nog even iets uitfrezen. En daar heb ik iets cools voor bedacht. Let op. Dit is een tastenvoeler. En door op een aantal punten de cirkel op te zoeken, kan ik eens midden vrij nauwkeurig bepalen. Als je hem wel eerst even netjes rechtstelt, tenminste. Want zoals je bij het frezen nu hoort, freest hij maar aan één kant van de cirkel. Helaas.
denk dat dat essentiële punten missen in mijn ontwerp. Want misschien is het gewoon de positie van de tandwiel dat niet goed zit. Maar de driehoeken, de rotors, die raken het huis. Ik ben er nog niet echt over uit hoe dat nou... Hoe ik nou zorg dat hij die positie op het goede punt goed heeft. Dus dat moet ik nog even uitzoeken. Dat is wel mooi, dat wel. Nu zien. Nu nog draaien. Gaat het niet doen. Ik heb er heel lang mee gerommeld inmiddels. Heel lang naar gekeken, verschillende dingen geprobeerd en toen besloten dat deze het niet gaat doen. Of nou ja, besloten, geaccepteerd. Er zijn een aantal dingen die fundamenteel niet helemaal goed zitten in deze en er zijn een aantal slordigheidjes ingekomen die ja, gewoon bij elkaar optellend maken dat deze er heel gaaf uitziet, laten we dat voorop stellen, maar niet gaat draaien. Dus laten we even terugkijken, want hij ziet er wel heel vet uit natuurlijk en dat is ook wat waard. Hier, ook al draait hij niet, is het wel een heel gaaf model. Maar er zijn een aantal dingen die misgingen. Het begon met de lagers die niet pasten, of tenminste voor mij begon het met de lagers die niet pasten. Die ging ik toen op de frees, had ik die mooi uitgelijnd, dacht ik, uitfrezen. Maar dat was heel ver buiten het centrum. En dat maakte dat deze niet concentrisch op het lager zitten. Nou, dat lijkt niet zo erg, maar dat werkt door in alle volgende stappen dat alles aanloopt. En ik die tandwieltjes bijvoorbeeld heel klein moest maken. Het freeswerk ben ik niet helemaal tevreden over. Maar heb ik wel heel veel van geleerd. En ik weet zeker dat als ik dat nog een keer ga doen, dat dat heel veel beter gaat worden. En... ja, hij loopt aan de zijkanten aan. En ik denk dat dat te maken heeft met hoe ik het bedacht heb met die tandwieltjes. Ik heb die tandwieltjes op die as gelijmd. En die blijven eventjes zitten. Maar niet zo heel lang. En ja, op die manier, zoals nu, werkt het gewoon niet. Dus ik moet gaan uitzoeken hoe ik dat voor elkaar ga krijgen. Dat dit dus op het goede moment op de goede plek is. En dat dat dus netjes daarin gaat draaien. Dus ja, voor nu is dit gewoon een heel mooi displaymodel en mijn startpunt voor de volgende. Want dat is het positieve. Ik ga er gewoon nog een maken. Niet in deze video, maar ik ga er wel mee door. Ik ga even rustig de tijd nemen om uit te zoeken wat nou het verschil maakt. Hoe kan ik dit werkend krijgen? Mocht jij tips hebben, laat het me vooral weten in de comments. Want ja, het ziet er wel heel tof uit. Dus, mocht je de andere solenoid engines willen zien, die overigens wel werken, kijk dan even de playlist. Zie ik je daar.